Dit is die jongen. Kleermeisje voor de sport, jongens. Die jongens kan ik altijd de fitnessen. Nou ja, fitness. Ik ga een personal trainer. Dat doe ik van mijn eigen zelf. Het spel een beetje in conditie houden. Maar die had me, normaal doe ik het om zo'n uur. Die had me correct een app gestuurd. Die had even niks te doen. Als ik dan even wat jij komen kan. Nou ja, maar kennen hè. Dan hoop je snel. Normaal betekent ik altijd even een mopje voor Wilmer. Wilmer de gekke mopjes. En jou was de training de Frederik altijd hartstikke mop of net. Dus nou, ik ga nog eens een keer geen voorbereiden kennen. Dat doe ik altijd dit laatste kwartier over de 40ste. Dus we zullen het zien. Maar dan maar het is een keer met zo'n mopje. Wie kon ik altijd? Want het is nog 4 van jouw zoon. Ja. Je had vrij dan een kwartier van zo'n komen koe. Dus wat later hier, wat later daar en wat eerder daar, wat eerder hier weer. Hè? Dus Eindhoven. Nou, hier raakt het op niet, dus door dit liep. Dus even zien. Ja, daar zit er, de directeur. Ik de baas zelf. Yes! Ja. En ben je weer actief? We zijn weer actief. Hier gebeurt helemaal niks. Nee. Je kist die helemaal vol fretten en er komt net aan. Heerlijk! Dat gebeurt hier. En iedereen is je baas. Maar dan moet je gewoon zelf weten wat we doen, toch? Anders koning. Ja. Jij wil een koffie drinken of niks doen, dat maakt het niks uit. Nou, weer een oordie, hè? En een oordie koffie krijgen. Banaan had er hier wel Een op. bakje koffie, ja? Nee, ik wil een paar snert. Ah, die ga ik doen net maken. We gaan los, want ik moest een kwartier eerder komen. Ja. Maar die had natuurlijk weer een vrij jaloer of zo. Dat is net wat er uit. Oh, hij had even wat tussen terug, ja. Ik denk dat je trouwens de muziekje doorheen had, want dit vindt YouTube net leuk natuurlijk, dat we al die muziekje erop eigenlijk doen, hè? Oh ja, dat is wel. Ja, dus maar dat regelen we wat. Ja. We gaan los even warmheid en dan zal de baas die zal simulatie hè? Even vertellen hoe dat moet. Ondertussen had er Sintel en Slits had er erop van boord. Nou. Ja, ja. We zullen even een stukje fietsen. Westerborgbest. Ja. Ja, dat just op het filmpje. Hè? Maar we hadden wel een abonnee bij. Abonnee, hè? Ja. Dit is maar, nou die doodt helemaal, hè. Net te volgen, ADHD, zei ik wel eens. En hij eet net, dat is heel jammer. Ik denk dat er ook heel eerlijk is. Not. Ik probeer om een zaadje alles Wat probeer te houden, de financiën. Ja. Ik praat altijd met een moeder vol. Ja. Ja. Nou ja, voor de rest had er een goede punt. Hè? Dus, ja, we gaan. Was er nog vast in, maar ik denk, ja. We zijn even de camera. Nou, het zit erop.
Hier dikke kijken, Gietje. Wilmer is helemaal los. Als het regent, zijn moeders zijn nog. Niet een hele braadje en dan draai je oefening. De grootste sport van de wereld. Is die dikke Mercedes. Dan weet je hier een enorm treiter. Doldaas. En een banaantje uit dit. Maar ik weet alles wel, maar dit ligt heel raar, hè? Nou, hier de banaan op de roos. Eindoefening. Hey, tot de volgende keer! Bijna tot de volgende keer! Later zien! Hè, één bekomen. Die jongen die dood ik net. Altijd gezellig. En je hebt ook nog sportief bezig, hè? Maar ja, wat ziet mijn oog? Oliepeil laag. Eerst maar even de pomp aan. Mooi. Douchen. Ja. Sommige dingen blijven we natuurlijk privé, hè? Dat doen we niet. Zo. In bed, hè? Nou. Zetten we eruit als een jong bloemke. Buurman is nog gaaf, man. En daar is het eigenlijk eerlijk zijn wel creëert waar voor. Het is droeg. Maar van mij is het morgen ook droeg waar, dus ik kan morgen door. Dan kijk ik nog even mijn vorige vlog ondergaan. Die moet natuurlijk ook braaf voor de volgende keer. Dus we gaan er wel wat aan doen. Goedemorgen, woensdag die 24 mei. De klok krijgt zo'n oorslijn. Ik moet even ontbijten. Pansje yoghurt, een bakje koffie, de ballen die laat kleden, dus ik kan die klein meisje. Maar dan even naar Hurgriep. Dat is ik mijn collega's en we hebben een koepeltje vervangen. Die mensen die in de koepel scheermaken met een beetje een skurend middel. Dus de matnijkoepel moet erop. Nou, die 70 jaar zullen die even monteren, demonteren en monteren. Dus mijn collega die er om 8 uur, nou dan ben ik er ook. Dus dan kunnen we het dan los. We zijn op locatie. Hurgriep. Meestal zijn dan naar het wekker, maar ja, we gaan niet naar een van de mannen oppraten, het is nog 8 uur. Nou, maakt het ook niet. Ik zijn het bij wel wekker win. Dus de koepel uit boven.
De grootste baas is al aan het werk. Dus gereedschap naar boven en dan kunnen we los. Vlaggen, denk ik wel. Werken. Dat zijn wel vlaggen. Ja. En dit is vreselijk werk. Ja. Eigenlijk ben je gewoon waardeloze vlaggen. Ja. Ja. Slecht voorbeeld. Nee, koppeltje zit erop. De oude die wie nog steken heb. De binnenschaal zeg maar die weer los van de boetenschaal. Dus ja, je hebt wel om in geheim. Ik ben natuurlijk het werken met man. Dat doet Marco altijd. Maar we zetten hem weer vast. Zo, dat wordt even een professioneel ding. Als ik hoi zeg, dat zijn al mijn volgers, Marco. Hoi. Hoi. Ja, hij vond dat ik ermee praten. Maar tijdens het werk in het praten, zei ik altijd. Maar dat amper, ja. Dat denkt, oh, dat denkt hij over zo. Nou Claire, we zullen dingen inzetten, dan kunnen we verder. Nou, de laatste loodjes. En die moet je nooit zelf, want had een wiesman alles zijn. Slik dat wel wedstrijd, hè. Dat die doet Marco mooi. Dat is gewoon heel goed in. Nou. Je mag meestal gewoon laten wat ze goed in binnen. Ja. Krijg maar lekker kramp, denk ik. Nou, de oude die was in principe, die harde, die broeken ze voor een moestuin, wat zei. Ja, een broeikaas. Een broeikaas, ja. Ja. Nou, ideaal nog. Er zit ze mooi onder het zeil. Nou, hij zit erop. We pakken weer in. Het spul inpakken en dan starten we de Mercedes weer. Ik heb weer een paard. Nou, ik krijg met Marco nog even een stapeltje koepels al even in Oornkerk. Dus weer een flink stapeltje. Dus nu weer onderwijs naar de klant. En ik kan er wat spul in de bus. Dat moet dan een bedel. Maar die daar richting Holm, maar dat doen we via Bedaat. Nou, Bedaat lezen helemaal meer routes. Mijn basiskwallen jeugd, zeg maar, die had ik in Bedaat erop gebracht. Dus ja, dat dorp dat ken ik wel aardig. Mooi plakje Bedaat. Multicultureel centrum worden. Dus ja, daar is je wel het een en ander verloren in de tijd. Het grote gebouw daar, dat is nog bij Bedaat. Dat is de Eendracht. Nou, dat is die vroeger die daar een huis naast. En daar waren mijn paak en beppe en daar is dus mem nog getrouwd. Dus ja, dit dorp daar hebben we wel wat een connectie mee. Nou, dat plakje ken iedereen natuurlijk. Bethlehem. Dat is zelfs voor de Nederlanders, of Nederlanders, we zijn nooit een Nederlander, maar voor de Hollanders
die de vlag eventueel zorgen, die weten zelfs wat Bartleheim is. Nou ja, Bartleheim leidt die kant dus uit. Met het bekende brechtje, met de tegeltjes eronder. Ja, zo kom je nog eens ergens, hè. Friesland is mooi, meestal. Ja, dat weten we voor deze keer. Ik ben een enerverende vlog. Tenminste, wat mij met onbelangrijk wordt. Wil met mijn trein en dat koepeltje met Marco, dat is wel een poort niet, met zijn jong baas. Dus, maar deze vlog zetten we erop. In de volgende vlog, ja, wat zul je hem dan? Mijn werkzaamheden onder andere. Ik neem de camera, die neem ik mee aan het werk en daar let ik je meteen in orde van mijn werkzaamheden. En aankomend weekend is het Pinksterweekend. Dus nou ja, daar zijn we natuurlijk dingen van zien laten. Wat we hinnen gaan, weten we nog net. Tenminste op het moment dat deze vlog maken we het nog net. En dat zie ik dus wel. Dus nou, dat zullen we in ieder geval in de volgende vlog. Van nu abonneren natuurlijk, een toempje en zet even een reactie onder de vlog. Dat is wel zo leuk. Dan weet ik ook wat jij me van vinden. Ik kan me voorstellen dat mensen denken van ja, waarom doet dat nou in het Fries? Ja, keuzes. Hè? Dus ik ga op een gegeven moment bedacht van ja, wil ik 1 miljoen volgers hebben of misschien ik wel net. Hè? Dus nou ja, het gaat er net om dat ik dat nou beslist net wil, maar ik net beslist wil. Dus in ieder geval, we blijven het mooi in het Fries doen en zet er maar gewoon even onder wat je hem daarvan vindt. Van nu hang je op, we gaan weer apart, we moeten aan het werk. Dus ik zou zeggen nogmaals, abonneren, toen kom mee. Abonneren is gratis trouwens, hè. Dus kost het helemaal niks. Gewoon abonneren indrukken, even het toempje indrukken en even iets onder de video scrollen. Dan is het helemaal klaar. En dan zoek je hem de volgende keer, want dan ben we natuurlijk weer apart. Tot later.